Een soort mensen binnen hadden net van bewust dat ze goed broekbare organen hebben. Is het net wat voor jou om je organen nog te doneren? Daar ben ik te oud voor. Daar ben je te hard voor. Ja, denk ik wel. Ik ben nu zo'n 80 hier. Wat willen kennen die mensen nog meer? Maar wat kennen ze nog maar zo wat de mensen kennen? Natuurlijk maakt het wel wat uit, maar ik denk dat uiteindelijk is het tekort zo groot dat de grenzen worden steeds verder opgerekt. Dus voor bepaalde organen zijn er helemaal geen leeftijdsgrenzen meer, dus kan iedereen doneren, ongeacht de leeftijd. Als oud-verpleegster krijg ik vaak de vraag: Beb, kan ik nou op mijn leeftijd nog orgaandonor worden? Dan zeg ik ja, natuurlijk, waarom niet? Het is, ik zou dat mensen kunnen versterren omdat ze op wachtlistingen, hè? Absoluut, ja. Zeker voor organen waarvoor we geen vervanging hebben, zoals harten of longen. Dan ga je, als je niet tijdig een orgaan krijgt, ga je dood. Ja. Voor nieren ligt dat wat makkelijker, want die mensen kunnen aan de dialyse, dus die kunnen veel meer tijd winnen. Maar voor harten en longen is het, als je niet tijdig een orgaan krijgt, ga je dood. Vorig jaar zijn er ongeveer 140 mensen overleden in Nederland die stonden te wachten op een orgaan. Ik ben al jaren donor, ja. Ja, want dat is een heel goed ding. Want ik ben zelf COPD-patiënt en mijn man weer nierpatiënt. Nou, en dan hebben we het voor de mensen wat kennen. Nou ja, we worden nou ouder, misschien kent nou net meer, maar nou, het is altijd mogelijk dat ze wat verbroeken kennen. Ja, hij dan net toch, ik ben ziek, dus voor mij is niks te broeken. Heb ik wel dacht. Heb je ook een donorcodicil? Nee, hè? Nee? Nee. Want je bent verder zoon of... Nee, ik heb de ziekte van Kale dus. Hè? Dat is een kanker. Ja, bloedkanker. Als je kanker hebt gehad, dan wordt het al heel lastig. Maar over het algemeen kunnen we heel veel dingen doen. En moderner nog, als de organen niet meer zo heel goed zijn, kunnen we ze met machines tegenwoordig nog weer wat oppeppen, zodat ze toch nog geschikt zijn voor donatie. Dus er zijn weinig dingen die niet kunnen.